Stil en lang staan we. Nou, heel veel mensen denken ik kan niet dansen. Ik ben niet lenig, ik ben te oud, ik beweeg te weinig, mijn lichaam is te zwaar, ik doe dit nooit. En dat is wat dit project eigenlijk heel mooi doet. Inzetten op de mogelijkheden van iedereen die meedoet. De gasten uit Bremen, Glasgow en Granada wisselen met de Friezen kunde en ondervinding uit op het gebied van community doens. Hoe krijg je mensen die het net wend binnen om te doen, Safir, en hoe maakt je een vaststelling met zijn groep? Met deze ondervinding wordt in Friesland aast een vaststelling maken met 50-plussers, een groep die het net een soort doen zit. Het doen ze met een internationaal zelfskip is wel even wennen. We hebben wel dat je af en toe elkaar niet begrijpt en sommigen kunnen ook geen Engels. Maar door het uit te beelden is eigenlijk geen taal nodig. De Spaanse Inda leert een soort hoe mensen die het net vaak doen. Die vindt het heel aardig om met deze groepen te werken. Because the research of the movement is more natural. Dancer we always think more aesthetic or more in lines, technique, and the other people no. I come very nice things.